We zijn vandaag in Voorschoten bij hoogleraar medische ethiek Helene de Puy. Ik zei het al, in Voorschoten tussen Den Haag en Leiden. Helene de Puy, leuk dat je hier aan mee wil werken. Kun je misschien wat nader toelichten wat je met Den Haag hebt en wat je in Den Haag doet momenteel? Ja, ik ben lid van de Eerste Kamer voor de VVD met als portefeuille onderwijs en volksgezondheid en cultuur. En ik ben dat al voor het vijftiende jaar, dus in vierde termijn. En ik heb dat na mijn hoogleraarschap eigenlijk min of meer aangeboden gekregen. Ik ben er voor uitgenodigd en ja, het leek mij een hele mooie functie. En dat vind ik ook inderdaad, dat het dat is. En er komt heel veel aan de orde. Buitengewoon prettige collega's binnen en buiten de fractie. En ik kan ook heel veel van mijn expertise als hoogleraar kan ik in de Eerste Kamer krijgen. En na 15 jaar nog onverminderd spannend. Ja, het wordt zelfs steeds spannender. Dat hangt natuurlijk een beetje van de coalitie en de situatie van de regering af. Maar het inhoudelijk is voor mij toch het belangrijkste. Dat je er echt je kennis en je ervaring bij toetsen van wetten kunt toepassen. En in dat opzicht is er voortdurend heel veel aan de hand. En worden de wetten ook steeds complexer. En is er steeds meer behoefte in mijn ogen aan een reflectie zoals wij die kunnen bieden. Voorlopig hoeven we geen afscheid van jou te nemen in de Eerste Kamer. Nou, ik ben in ieder geval nog. Ik heb nog 2 jaar te gaan. Je hebt nog 2 jaar te gaan. Ja, ik heb nog 2 jaar te gaan. Aan de andere kant van Voorschoten, Leiden. Ja. Wat heb je daarmee? Je hebt daar gestudeerd. Ja, ik heb er gestudeerd en ik ben er ook hoogleraar geweest. Na een kleine stop op het hoger beroepsonderwijs ben ik teruggekeerd naar Leiden. Ik was toen een wetenschappelijk hoofdmedewerker bij de medische faculteit. Nadat ik in 1976 gepromoveerd was op een medisch-ethisch onderwerp. En de medische faculteit heeft mij toen gevraagd om dat hele vak daar op te zetten en te ontwikkelen. En dat heb ik gedaan. Maar je bent begonnen met studie theologie. Ja, ik ben met godsgeleerdheid begonnen. En dat moet ik zeggen, heb ik op geen enkele manier betreurd. Ik heb er heel veel van opgestoken. Dat zeg je heel stellig. Ja, en ik zou het zo weer willen, waar het niet, dat die studie niet meer bestaat. Maar dat was zo'n mooie, brede, verdiepende studie. Met heel veel interessante zaken die de Bijbel, de totstandkoming van de Bijbel betreffen. Maar ook het fenomeen godsdienst werd bestudeerd. En ook natuurlijk ethiek, wijsbegeerte. Er zat van alles in, psychologie. Het was kennis van de samenleving. Het was een hele brede opleiding. En ik vond het geweldig. Je zegt die studie als zodanig bestaat niet meer? Nee, in Leiden zijn nu nog alleen maar de godsdienstwetenschappen. En dat is natuurlijk van ouds de duplexe orde, de dubbele orde. Dat je aan de ene kant kon je als wetenschapper opgeleid worden, wat ik ben. Ja. Ik ben dus als doctorandus heb ik de studie beëindigd, niet als dominee. Omdat ik na het kandidaat voor het doctoraat heb gekozen en niet voor het kerkelijk. En daarna ben ik gepromoveerd in medische ethiek. Daar heb je ook bewust voor gekozen om geen kerkelijke opleiding te doen, omdat je toen niet op de kans was ook. Nee, dat was eigenlijk ook nooit mijn bedoeling. Mijn bedoeling was om een brede reflexieve opleiding te krijgen. En het was toen nog de tijd, ik heb nu al het begin van de jaren 70, dat je altijd een baan kreeg als je een bevlogen academicus was, zal ik maar zeggen. En als je dan zegt, wat heb ik met Leiden? Ik ben heel erg altijd onder de indruk geweest van de Leidse geest van vrijheid. Dus Presidium Libertatis, het bolwerk der vrijheid. Dat is echt in mijn ogen een humanistisch, Erasmiaans ideaal. En daar heb ik me altijd ontzettend bij thuis gevoeld. En ik moet zeggen, in onze theologische opleiding klonk dat ook door. Maar ook in mijn medische faculteit heb ik toch altijd dat gevoel gehad van ruimte, van vrijheid en van kunnen praten over de dingen die je interessant en belangrijk vinden, waar mensen wat aan hebben. En ik ben heel erg blij dat ik altijd zo dicht bij Leiden ben gebleven. En je hebt dan toch gekozen om na de opleiding godgeleerdheid de medische ethiek in te gaan? Ja, ik heb nog tussendoor een kandidaat rechten gedaan. Tussen een kandidaat en een doctoraal godgeleerde. Omdat ik daar ook wat van wou weten. En toen inderdaad ben ik in de medische ethiek verzeild geraakt. Omdat ik het heel graag wilde. Ik vond dat een heel belangrijk onderwerp. En dat was het toen aan het worden. Dus ik was een van de eerste niet religieus gebonden medische ethische proefschriften. Helene, in eerdere gesprekken, ook in het boek wat ik hier voor me heb. Heb je diverse keren aangegeven en benadrukt dat
vrijheid van godsdienst geen vrijheid van handelen is. Ja. Wat bedoel je daarmee? Ja, dat klopt. De oorspronkelijke gedachte in de verlichting is geweest dat individuen, burgers, het recht moesten hebben om in het openbaar te zeggen op welke manier ze in God geloofden of eventueel helemaal niet in God geloofden. Dus het gaat over een vrijheid van meningsuiting eigenlijk. Die liggen ook heel dicht bij elkaar in mijn ogen. En dat betekent dat wat je doet in de samenleving daarmee niet vrij is. Want daar moet je je voegen in de wetten van de samenleving. Dus in mijn ogen kan je met een beroep op de vrijheid van godsdienst nooit dingen doen die niet passen in de moraal van een samenleving. En ook niet in de wetgeving van een samenleving. Maar je mag wel zeggen wat je wilt en zeggen wat je gelooft. En, dus daar zit een groot onderscheid in. En dat is buitengewoon belangrijk als het gaat om burgers die zich op allerlei zaken beroepen om vreemde dingen te doen. Bijvoorbeeld? Dus, vrouwbesnijdenis, niet in en allemaal zaken waar in de samenleving anders over gedacht wordt. Daar kun je je niet zonder meer aan onttrekken door je te beroepen op de godsdienst. Godsdienst gaat over spreken, maar niet over het handelen. Dat was afgelopen zomer, je had het over inenten, dat was een behoorlijk actuele discussie. Ja, het ging toen over mazelen. Dat is eerlijk gezegd nog niet zo'n heftig onderwerp, maar ik heb het wel ter sprake gebracht. Het maakte wel heel wat los. Misschien ook juist omdat het zomer was, maar het had dat toch wel behoorlijk wat zeker aandacht in de media. Ja, maar waar het mij om ging is dat we ons toch moeten realiseren dat in een hoogontwikkelde samenleving waarin je mogelijkheden hebt om je kinderen verregaand te beschermen tegen groot leed, en dus mazelen is niet zo'n groot leed, maar polio wel degelijk, dat je daar toch moet blijven discussiëren over de vraag, staat het mensen nou vrij hun kinderen in gevaar te brengen? En mijn antwoord zou zijn, nee, dat staat ze niet vrij, want ik vind dat de overheid tot een zekere hoogte de verplichting heeft kinderen tegen hun ouders te beschermen. En dat blijkt bijvoorbeeld uit de leerplicht. En dat is ook een zware beperking van de ouderlijke macht. Ouders mogen niet hun kinderen thuis houden, ook als ze het niet eens zijn met het onderwijs. Ze moeten in principe hun kind naar school sturen en of ze het leuk vinden of niet. Dat is hun plicht en kunnen ze zich niet met een beroep op vrijheid van godsdienst bijvoorbeeld aan onttrekken. Dat is een uitdagende stelling, maar dat roept ook gelijk de vervolgvraag op. Wie bepaalt dat dan? Of waar ligt de grens? Wie bepaalt wat dan wat grote schade is en wat leed is, waardoor in het geval, het voorbeeld wat je net aanhaalde, de kinderen beschermd moeten worden tegen de ouders? Nou ja, ik denk bij polio dat de consensus in de samenleving wel is dat het een zeer ernstige ziekte is met desastreuze gevolgen mogelijk. En dat lijkt mij een zaak waarbij je zegt, nou in principe, maar ik ben een van de weinigen hoor die het in het openbaar heeft verdedigd, ook al in de jaren 80. Ik vind dat je in principe daar toch moet overwegen om de kinderen wel te vaccineren. En ik moet ook zeggen, bij de laatste uitbraak van polio zijn er ook noodposten ingericht in de dorpen waarin een te lage vaccinatiegraad was om de kinderen allemaal te beschermen. En want als je hele omgeving gevaccineerd is bij polio, tegen polio, dan ben je nog beschermd. Maar als die inentingsgraad te laag is, dan heb je geen bescherming meer en dan moet je dat echt wel doen als overheid. En dat is ook gebeurd. Maar dan heb je natuurlijk wel al een aantal zaken die fout zijn. En als we er nou ook eens een ander voorbeeld bij halen, de vraag nog wat spannender te maken. We hebben in Nederland ook bijvoorbeeld een groep gelovige Jehovah's getuigen die geen bloedtransfusie om religieuze redenen accepteren. Hoe kijk je daar tegenaan? Nou, daar dat is kan ook bepaalde consequenties hebben, niet alleen voor anderen, maar ook voor zichzelf. Ja, we hebben natuurlijk altijd wel gezegd, als iemand zichzelf wil beschadigen, dat staat hem in zekere zin vrij. En inderdaad wordt als een Jehovah getuige weigert om eventueel bij een operatie, als dat nodig mocht worden, bloed te krijgen, dat dan wordt gezegd, oké, dan gaan we een andere oplossing zoeken. Dus dat gaan we niet doen, maar dan zoeken we een andere optie of een andere methode van opereren, zodat het niet nodig zal zijn. Alleen het interessante wordt natuurlijk als het om kinderen gaat. En daar is altijd een heel groot debat over geweest. Maar dat hebben de medici eigenlijk heel goed opgelost. Op welke manier? Nou, door te zeggen, luister eens, wij willen gewoon als een kind echt gevaar loopt,
willen wij het negeren, het verbod van de ouders. En dat betekent dat de ouders tijdelijk uit de ouderlijke macht worden gezet. En dat gebeurt inderdaad. Als een kind geboren wordt en heel veel risico loopt en er mag niet gevaccineerd worden van de ouders, dan volgt er een korte procedure waar de ouders vaak niet eens zo boos over zijn, omdat dan de beslissingsbevoegdheid door iemand anders is overgenomen en ze tegenover hun geloofsgemeenschap ook zijn ingedekt. Ja. En dat, ik moet eerlijk zeggen, ik heb de laatste 20 jaar geen grote problemen daarmee over gehoord. Als het over een kraamvrouw gaat die zelf gezegd heeft, ik wil geen bloed, en ze krijgt een enorme bloeding na de bevalling, dan is er echt wel een probleem. En zijn er artsen die zeggen, ja, als iemand het zo stellig zegt, dan durf ik die vrouw niet te behandelen, want ik laat niet een kraamvrouw onder mijn ogen doodbloeden. Dus daar is, dat vind ik een heel erg ingewikkeld probleem. Als die vrouw dan buiten Westen is, maar wel gezegd heeft dat ze het niet wilde, of je dan moet doen wat ze zegt, wat eigenlijk volgens de wet zou moeten. Ja. Maar in de situatie dat het om een vrouw die net moeder is geworden gaat, zijn er ook wel artsen die zeggen, nou, iedereen moet uit de verloskamer weg en we lossen het probleem. Met andere woorden, er wordt wel bloed. Dus dat is lastig. En ik weet ook niet waar ik voor ben. Want ik vind als iemand iets niet wil, mag dat zo zijn. Dat is de basis van ons patiëntenrecht. Je mag behandeling weigeren. Helene, kun je nog wat nader toelichten waarom nou eigenlijk het preken van haat, bijvoorbeeld door imams, strijdig is met de vrijheid van godsdienst? Ja, ik vind het eigenlijk volkomen vanzelfsprekend dat je, als je de vrijheid van godsdienst als basis hebt in onze samenleving, een belangrijkste verworven rechten in de loop van de geschiedenis, dat je dan niet tegen een ander kunt zeggen, jij mag niet geloven, of als jij dat gelooft, dan maak ik jou kapot, of dan ben jij een christenhond en je deugt niet. Dat kan niet, want dan ontken je de vrijheid van godsdienst en dan kun je er niet vervolgens zelf op beroepen. Ja, want je ontzegt het aan anderen en dan als je dan daarover de kwade woorden krijgt, dan zou je dan kunnen zeggen, ja, maar ik zeg die vanwege de vrijheid van godsdienst. Dat kan niet, want die ontzeg je aan anderen. Dus die geldt dan ook voor iedereen. Helene, heel veel dank voor dit interview, voor jouw boeiende bijdrage en heel veel succes met al je werkzaamheden de komende jaren nog als senator in de Eerste Kamer. Dankjewel.